Jongens, we gaan vandaag een lokvoertje maken. Want als je wil vissen en je wil de vissen naar je toe halen, moet je een lokvoer gebruiken. Nou kan je dat lokvoer natuurlijk heel makkelijk zo kant-en-klaar kopen. Dan zit alles er doorheen. Maar het is natuurlijk heel leuk wat wij gaan doen. Zelf een voertje maken. Dus die leggen we even apart. Hup. En dan gaan we zelf een lokvoer maken. Nou, hoe doe je dat? Gewoon maar een beetje bij elkaar kiepen? Of, nee. Nee, hè? Met water. Ja, maar dat is veel later pas. We moeten precies weten wat er in dat voertje moet. Dan kan je dat allemaal gaan wegen. Je kan natuurlijk een weegschaaltje pakken en zeggen van ik neem een handje daarvan. Dat weegt 50 gram en een beetje van dat. Dat weegt 20 gram. Maar dat duurt natuurlijk hartstikke lang. Dus wat we heel vaak doen, we gebruiken daar iets voor om een soort maatbekertje. Wij zeggen altijd van voer, dat doe je in delen. Nou, één deel kan een kopje zijn. Gooi je vol. Eén deel, twee deel, drie deel. Kan natuurlijk een beker zijn, nog wat groter. Kan je die als deel gebruiken. Je kan natuurlijk ook een emmer gebruiken, helemaal vol. Een deeltje. Maar wat we gaan doen, we gaan een voertje samenstellen uit verschillende deeltjes uit die zakken die jullie bij hebben. Jij hebt bijvoorbeeld hier zo wafelmeel. Tim heeft mais. Ronnie heeft brood. Marcella die heeft daar, dat is notenmeel. Dat is heel goed voor vorens. Die vindt dat heerlijk, maar ook brasems en andere vissen lussen dat. En Anne heeft ook nog broodmeel. Nou, ik zal jullie laten zien. We pakken een schaar. Knip het hoekje ervan af. Zo, een beetje vol. Ho. Dit is één deel. Doe er nog maar eentje in. Twee deeltjes. Een derde. Prima. Nog eentje. Bijna. Prima. Dat is het vierde. Dus in dit voertje zitten alvast vier deeltjes broodmeel. Eén deel maïsmeel. En nog een deel maïsmeel. Ja. Hoppa, gooi hem maar vol hoor. Dat geeft niks. Ruikt lekker hè jongens? Ruik eens maïs. Ruik maar. Vind je het niet lekker? Maïs is wel lekker toch? Lekker. Twee deeltjes maïsmeel. Maïs mag weer dicht. Prima. Eén deeltje notenmeel. En wat gaan we nu doen? Ja, jij blijft als laatste over. De lekkere wafeltjesmeel. Nou ruik maar eens hoe lekker dat is. Ruik naar, naar wafeltjes, naar koekjes. Doe daar maar eentje van. Wat zit er nu in? Wie heeft het onthouden? Broodmeel. Hoeveel? Notenmeel. Vier broodmeel. Notenmeel één keer. Ja. Die één keer. Die twee keer. Maïs twee keer. Wie wil dan mengen? Ik. Allemaal tegelijk. Goed, een lekker mee. Oké, Ronde, moet jij er nog een beetje water bij doen? Doe maar een halve, dan mag jij zometeen nog een keer. Half bekertje zat. Ja, zo. En dan goed mengen, jongens. Kijk, goed. Help maar eens mee. Lekker, hè? Ja, het ruikt een beetje naar brood, naar koek, naar lekker zoet. Dat komt door die wafel. Zo. En dan die wedstrijdvissers, die gaan er nog een keer helemaal zeven of zo, maar dat hoeft bij ons niet hoor. Maar die gaan dan zorgen dat alle klontjes eruit zijn, maar als wij nou maar zorgen dat het goed plakt, niet keihard, maar als het gewoon lekker plakt, en dat is het, kijk, dat plakt, zo, heb je een prima lokvoertje. Zelf gemaakt, zelf nat gemaakt, en dadelijk zelf gebruiken om te vissen. Want dat die vissen het lekker vinden, dat weet ik 100% zeker. Oké. Goed, dank je voor jullie medewerking. Applaus voor jezelf.